Welkom dames en heren. Het is die week van de 27 tot 4 maart. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positieve alignment van de energie. Als we bekijken de situatie, we zien dat jullie moeten innerlijke kracht vinden in deze week. Het is een week maakt mensen dat heeft mee te maken met problemen op de workfloor, problemen op zoek naar werk, problemen met werk. We zien de energie van rechten of zo. Het heeft best wel, ik zie dat sommige van jullie misschien step naar de rechter om te vechten met een situatie met werk, oké? Ik zie sommige van jullie moet beschermen jezelf van een scorpion vrouw. Omdat de scorpion vrouw in het verleden kunnen creëren heel veel chaos voor andere mensen en zijn familie. Heel veel van jullie hebben moeilijkheden met de familie thuis, maar jullie zien niet wat precies gebeurt, oké? Dus het is een situatie waar ik ken iemand dat van buitenaf creëert chaos in je familie, maar het is niet in dit geval. Het is je eigen, de manier hoe je je partner of zo behandelen en je partner's family. Dus sommige van jullie kijken aan buiten influence om op te geven dat het is van buitenaf. Nee. Dames en heren, we moeten gewoon als volwassene mensen, want ik hoop dat je bent 18 en ouder als je luistert naar deze video. Als je 18 en ouder bent, je bent 21. Ik heb gezien 2 weken geleden. 21, dus je moet 21 jaar en ouder. Je wordt volwassene mensen en je moet kiezen om de juiste beslissing om te maken. Oké? En wat gebeurt nou en wat we zien nou is dat daar zijn issues waar sommige van jullie vecht voor iets. Je vecht voor de oneerlijkheid voor een situatie. Dus ik ken een werksituatie dat je vecht. Maar weet je, we moeten eerlijk oprecht tegen elkaar. Omdat ik zie dat er is een situatie dat speelt hier. En ik zie dat je oneerlijk. Er zijn mensen in dit land dat is hoog opgeleid en hebben nood de kans om een baan om te krijgen. En u bent iemand dat is manipuleer een situatie. En it's as if the universe zit om te zeggen nee. Jij hebt de kans om iets te maken voor jezelf en je hebt het nood gedaan omdat je zoekt een makkelijke weg om te verdienen. En hier is waar mensen recognizen de oneerlijkheid maken mensen. Niet iedereen, het is een buitenlander maag. Dat is in Nederlands. En deze persoon krijgt de mogelijkheid om dingen voor zichzelf te doen, maar nood. En wat is gebeurd nou is dat je zit te vechten over iets waar je had geen opleiding, geen achtergrond, niks. En het is een eerlijke situatie omdat iemand dat heb je geholpen en gaf je iets. Je work that person tegen. En dat is karma. Dat is, dus hier we zien een situatie waar de vechten, de oneerlijkheid, de 10 van staven, dat soort van situatie. Hier zien wij een situatie waar een visgreep of scorpion is zoiets als sommige van jullie maakt mensen wil een nieuwe start met de visgreep of scorpion. Maar deze persoon draait ze ook. Deze persoon gaat niet werken aan de relatie. En het lijkt mij either a scorpionnetje. En is zoiets als je wil hier aanwerken om de situatie, maar nee.
Jullie maagvrouw dat wil some sort of a new start, some sort of a new career move. Als je bent getrouwd, het gaat niet lukken. This is a karmatic situatie. Het is een situatie dat is bekijker, heel goed bekijker. En mensen is nou van op de hoogte en recognize dat daar is eigenlijk geen basis dat was creëerd. Dus maak mensen, het is een week om echt je ogen om open te maken. Nou, we gaan even kijken op deze vrouw. Deze is een Scorpion vrouw. In de house van de Scorpion is dat sommige van jullie maken besloten niet verder te werken om de huwelijkse relatie met deze Scorpion, oké? Nou, voor sommige van jullie is je vrouw, voor sommige van jullie is je kinderen moeder. Maar je gaat even achterkomen dat deze vrouw heeft heel veel geheim, oké? Mensen gaan nou recognize dat deze Scorpion vrouw is de moeder van een Leo. En deze Scorpion vrouw heeft de Leo informatie van een jonge Scorpion doorgegeven om een nieuwe start te geven. En dit is wat ik zeg tegen jullie. Deze situatie gebeurt zo vaak dat ik kan het niet snappen. En ik denk dat je bent als een moeder, als je gaat dat doen, dat je gaat iemand, jouw kind, hebben zichzelf kapot gemaakt, zijn reputatie kapot gemaakt. En je gaat een andere persoon kind daar ten informatie van verbruiken om je eigen kind een nieuwe start te krijgen, dan ben je mentally disturbed. Oké? En ik neem het niet terug. Als je bent ouders en je kiest om ouders te zijn, wat jij doet tegen andere mensen kinderen, komt het terug aan jou, oké? Dus als jij bent ouder en je kan niet ouder van andere mensen kinderen, ja, het is niet makkelijk, maar je moet even bekijken van de slechtheid en de slechte karakteristiek van een kind. Je moet daar overkijken omdat je bent een volwassen persoon. Nou, als een volwassen persoon, dat je gaat best wel weten dat je kind is niet goed bezig. Je kind als de naam verkeerd en je gaat gebruiken de werk, de werknemer. Een werknemer dat werkt in je bedrijf. Je gaat laten die vrouw weggaan. En dan gebruikt de vrouw kindsdata en informatie om jouw kind een nieuwe start te geven. Dit is iets van een gevangenisstraf, oké? En wat is gebeurd is dat mensen gaan nou recognize wat deze Scorpion vrouw heeft gedaan. Dus je ziet, jullie maken mensen. Het is een situatie waar er is een langlopende situatie dat loopt. En ik zie dat jullie maakmensen is now recognize dat deze vrouw, omdat sommige van jullie, je gaat even achterkomen, dat deze Scorpion vrouw had kinderen met je partner. En je ziet, de dingen is dat, dames en heren, als je bent met een man en de man heeft een kind buiten de deur, laat het even, weet je, laat diegene, omdat, ja, dames en heren, ik weet het niet. Ik denk dat zelfliefde is een groot probleem voor heel veel mensen. Omdat mensen die hebben geen zelfliefde of geen respect. Je accepteert dat soort dingen. Mensen die hebben zelfliefde voor zichzelf. Recognize dat, hey, als wij zijn hier en jij gaat buiten de deur, obviously je wil buiten de deur, toedeledokie, oké? Dus dat is mensen en dat is waar mensen noemen zulke mensen trut, bitch, dat soort dingen. Maar het is gewoon dat persoon heeft zelfliefde. Zelfliefde is zeer belangrijk. Als je houdt van jezelf, je gaat niet iets van iemand anders kan accepteren. Je gaat nou recognize dat nee. Dat gaat niet. Ja, obviously, the universe zit aan mij te vertellen dat dit
is niet van mij. Oké? Dus heel veel van jullie mensen en jullie vrouw, want een stiervrouw is blind geraakt. Een stiervrouw kun je blind geraken om te vertellen, oh zo. Als je moeder is een stier, je moeder kon jij dingen vertellen dat is niet waar, oké? Niet iedereen weet de juiste informatie. En ik denk dat daarom Google is ook opgezet. Dus ik heb altijd gezegd, alles wat ik zeg, Google that shit. Oké, om te zien. Omdat wij weten niet alles. Oké, ik weet niet alles. Niemand weet alles. Oké, maar ik weet meer dan de normale gewoonte persoon. En de situatie is dat daar is 2 mensen. Een stier. Sommige van jullie man, het is een relatie met een stier. Je probeert jezelf te beschermen van deze stier, omdat je kinderen, moeder, kan je ex zijn. En deze stier wil some soort van nieuwe start, wil jullie maken, en jullie maken wil geen nieuwe start. Deze stier kan je kinderen, moeder of zo. Die probeert gewoon een kind een nieuwe start om te geven. En het gaat niet lukken vanwege door. Het is, dames en heren, karma. Ik noem het karma, oké? Ik ken karma van onze ouders. Ik ken karma van onze voorouders. Maar het is karma. Het is de enige dingen dat moet worden verwerken. En is karma, oké? Dus als jij behandel iemand of iemand kind of een andere persoon gewoon oneerlijk, je krijgt het terug. En ook als je hebt geen kind, het schipt de generatie en de volgende keer kom je in karma, omdat meestal van humans zijn on de karmatieke wielen, oké? Omdat mensen clear ze karma niet. Daar zijn 44% van mensen dat is on the planet om andere mensen hun karma te creëren. En lightworkers zijn er 44.000. Dus, en dit is een situatie waar daar is, en met de werksituatie is dat heel veel van jullie maakmensen zijn geblind met een situatie dat is aan de gang op je werkvloer. Er is heel veel geheim dat nou boven water is gekomen. En getrouwde maakvrouw vanuit het buitenland, daar zijn informatie dat worden opgegraven over wie je bent en wat. Dus je ziet, heel veel mensen houden van te gooien de stenen in iemand anders ram. Maar dames en heren, als je gaat de stenen in iemand ram even kijken, zorg dat je huis is schoon, oké? En dit is een situatie waar niemand, je zit om de fout aan iemand anders te geven, maar de fout lag bij jezelf. De manier dat jij behandelt mensen, en als je hebt geen self-love om te recognize dat iemand heeft over je grens gegaan, heeft niks mee te maken met iemand anders, oké? Dus als jij gaat iemand nou behandelt slecht en je creëert chaos voor andere mensen en je gaat achter andere mensen, omdat door andere mensen is dit gebeurd. Nee, dames en heren, je moet jezelf kijken, oké? Dus heel veel van jullie, het is een week waar mannen hebben problemen met de scorpion en de stiervrouw. Het is een week waar relatie, emotie, sommige van jullie wil some soort van nieuw start met je kind. En deze persoon wil het niet, maar soms, dames en heren, je hebt karma met je kind, oké? Je familie is gewoon om te clear karma met de mensen in je familie, oké? En soms zeggen mensen, ja, ik fuck niet met mijn familie, omdat die weet dat en die hebben het gevoel, ja, ik heb deze mensen ontmoet in mijn verleden en hier wil ik echt niet in aanraking komen, omdat ik wil gewoon de karma clear. Dus dit is een karmatic situatie wat heel veel hebt voor een scorpion vrouw. En de scorpion vrouw heeft, en dit is wat ik zeg tegen mensen, je moet weten je sterbeeld, onder je sterbeeld en de datum, de tijdslijn dat je bent geboren, heeft iets mee te maken, je zodiac, heeft iets mee te maken met je karakteristiek. Dat is wat beeldt mensen en er is een karakteristiek. En watermensen houden
heel vals. Schreef en Scorpion. Hou heel vals om altijd retribution aan iemand anders. En dat is niet goed. En deze Scorpion vrouw, mensen gaan recognize de geheim. En een stier zit nou te bekijken de verleden van iemand en denkt, damn, ik step van deze zaak af, oké? Dus dames en heren, kijker, maak geen beslissing in deze week. Bekijk de situatie voor je mag wat beslissen. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun. En ik wens jullie een fijne tijd. Namaste.